De winnaar van Lied 2015, Marit en Nacho. Mooie bunde weerhiet van een vrouw. En die tientjes de tieren juist wel bij hier bleu. Ja, we hier net hier zijn er nog beide van ja, het maakt het ijs niet uit waar wint. Het zijn alleen gewoon hele sterke noemers. Dus nou ja, we hier nog zoiets van, nou, we shuttle je wel. Het is leuk en waterlijk wint, het is gegund. Dus nou ja, en dan ineens, nou, ik had echt net zo wacht, nee. Net alleen de locatie is nij. Bij deze editie is het echt nij dat het Songfestival live uitgestuurd wordt op radio en tv. En dat is voor gewoon artiesten best wel spannend. Nou, direct live en dan vooral inclusief de camera's, dan heeft er wel een dubbele druk bij. Vooral muzikanten binnen het net zo band. Sommigen. Je leert een protter van mij de backup te sturen. En dit is wel een typisch gevalletje met de backup te sturen. Dus, nou, maar het maakt nou. De organisatie van Lied had voor de omroep kiezen, omdat het idee van Lied eens bij de omroep ontstaan is. Daarnaast harket en shut de doelgroep naar Noorderwien. De organisatie leert net dat de stap naar live op radio en tv te groot is voor de artiesten. Ja, ik vind de stap niet zo groot, want vorige jaren stonden ze in de Prinsentuin op bevrijdingsdag. En er zat een hele Prinsentuin vol, dan moet je ook live spelen. Dus dat is ook best wel een uitdaging en dat is denk ik ook heel pittig geweest. Dit is weer een ander element en nou, laat het maar zien en laat je maar horen. Ik hoor ze zoals is dat de finalist net naar Lied Internationaal gaat, het Europese Songfestival van minderheidstalen. Troch gebrek aan geld slag het dit jaar net om de internationale versie te organiseren. Dit jaar dus geen Lied International, volgend jaar wel weer. Ja, en dit jaar is er een heel mooi festival in Italië en daar staat onze finalist op het podium. En daarmee zetten we de traditie wel voort. Dat festival heet Suns Europe en wordt op 11 december gehouden in Italië.